Kijk, zilver kun je wel ergens vinden. Goud kun je wel ergens wassen. Ijzer kun je uit de grond halen. Erts kun je omsmelten tot koper. De mens is in staat het donker te verdrieven. Tot in de uiterste hoeken zoekt hij naar gesteente. Verborgen in het pikkendonker. Hij haakt een gang uit, ver van de bewoonde wereld. Ver weg van de mensen hangt hij daar en zoekt steun voor zijn benen. Boven de grond schiet het koren op. Maar daaronder wordt alles door vuur omgewild. In deze steenlagen zit saffier verborgen. Ook is er stofgoud te vinden. Geen roofvogel kan de weg daarheen vinden. Het oog van de havik kan het niet ontdekken. De verscheurende dieren zetten daar geen poot. Zelfs een leeuw wacht zijn eigen er niet. Alleenig de mens slaat de hangt aan het harde gesteente. Hij vreut in de fundering van de bergen. Hij haakt gangen in de rotsen. En zijn oog ziet allerhande kostbaar spul. Hij daamt ongegrondse stromen in. En wat aan schatten verborgen leidt, brengt hij aan het licht. Maar wijsheid, waar kun je wijsheid vinden? Waar staat het huis van inzicht? Geen starveling weet de weg daar naartoe. Wijsheid leidt buiten bereik van de levenden. De afgrond zegt, ze is niet bij mij. En de zee, bij mij net zo min. Er leefde in het land van Us een man die Job heette. Hij was vroom en oprecht en hij had ontzag voor God en wou niks met al het verkeerde van doen. Hij had 7 jongens en 3 deres. Hij bezat 7000 schapen en geiten, 3000 kamelen, 500 spanen ossen, 500 ezelinnen en daarbij een grote koppel werkvolk. Hij was de rijkste man van heel het oosten. Nog hadden de jongens de gewoonte om ze beurt een feest te geven elk in haar eigen huis. Ze nooiden dan de 3 zusters uit om bij Heuli te komen eten en drinken. Als ieder aan de beurt geweest was, riep Job ze bij hem voor de gebruikelijke reiniging. Vroeg in de maren bracht hij voor elk van Heuli een offer. Want, dacht hij bij zijn eigen, het kan wezen dat ze zondigt hen en God in haar hart vervloekt hen. Dat was zijn vaste gewoonte. Op een dag stelden de bewoners van de hemel haar eigen op voor de Heere. Satan was er ook bij. De Heere vroeg aan Satan, waar kom je vandaan? Hij antwoordde, ik heb overal wat rondgeschuimd op de aarde. En de Heere vroeg, hij ook achtersleugen op een knecht Job? Er is geen tweede op aarde zoals hij. De man is vroom en oprecht, hij had een zaag voor God en hij wil met al het verkeerde niks van doen hen. Satan antwoordde, maar het is toch niet voor niks dat hij ontzag heeft voor jou? Ommers, je hebt hem zelf, zijn familie en alles wat hij heeft, van alles kan te beschermd. Alles wat hij aanpakt, krijgt jou zegen. In het land wordt zijn bezit aan maar meer. Maar je moet hem maar eens ongerhangde nemen en hem raken in alles wat hij heeft. Wedden dat hij jou openlijk vervleukt? Toen zei de Heere tegen Satan, goed, alles wat hij heeft is in uw macht.
maar alleen van hemzelf moet je afblijven. Toen ging Satan weg. Op een dag dat de jongens en de deres van Job, die de oudste broer aan huis weer een feest aan, kwam er een boosjuppe bij Job en zei: "We waren met de ossen aan het ploegen en de ezelinnen liepen vlakbij te grazen toen de Sabeërs ons zo vervuilen. Ze namen de ossen en de ezelinnen mee en hen de knechten met het zweerd afmaakt. Ik ben nog de enigste die het je kan vertellen." Hij was nog niet uit te spreken of weer een aardig kwam met de boosjup. De Galdeërs hen van drie kanten de kamelen overvullen. Ze hen ze meenemen en ze hen de knechten met het zweerd afmaakt. Ik ben nog de enigste die het jou kan vertellen. Hij was nog niet uit te spreken of een aardig kwam met de boosjup. Een vreselijke bliksem uit de hemel het de schapen en geiten en de harden ze treffen. Vuur het ze allemaal verteerd, ik ben nog de enigste die het je kan vertellen. Hier was nog niet u te spreken, of nog een aardig kwam met de boosjup. Jouw jongens en deres waren aan het feest vieren, bij je oudste jongen aan huis, toen er ineens een zware storm uit de woestijn opstak en van alle vier de kanten op het huis vuil. Het huis stortte in, iedereen weer onder het puin bedulven. Ze kwamen allemaal om het leven. Ik ben nog de enigste die het je kan vertellen. Toen stond Job op, scheurde zijn kleren, scheurde zijn hoofd kaal en viel neer in het stof en beug zijn hoofd. Hij zei: "Naakt ben ik uit de buik van mijn moeder gekomen. Naakt keer ik daarheen weer om. De Heere het de geuven. De Heere het de neumen, gezegend is de naam van de Heere." Wie dat alles zondigde Job niet, hij maakte God geen enkel verwijt. Op een dag stelde de hemelbewoners de rijken op voor de Heere. Satan was er ook weer bij. En de Heere zei tegen Satan: "Waar komt je vandaan?" En de Satan antwoordde: "Ja, ik heb het rond geschuimd over de Heerde." En de Heere vroeg: "Hij ook achtersleugen op een knecht Job? Er is geen tweede op eerde zoals hij. De man is vroom en oprecht. Hij heeft ontzag voor God. En hij wil met al het verkeerde niks van doen. En ja, er is nog altijd niks op hem te zeggen. Ook niet nadat je minder toe bracht hen hun zongen reden te verruineren." Satan antwoordde: "Ja, allicht. Een mens wil alles wel opgeven, als hij maar blijft leven. Maar tref hem maar eens in zijn gezondheid. Hij zal jou openlijk vervleugen." Toen zei de Heere tegen Satan: "Goed, daar doe maar met hem wat je wil, maar laat hem leven." Satan ging weg. Hij bedekte Job met kwaadaardige zweren. Hij zette er van zijn theeën tot zijn kroentje onder. Job nam een potscherf en zat in zijn eigen, daarmee midden in het stof en de smerigheid te krauwen. Toen zei zijn vrouw tegen hem: "Dat je nog aan maar zoveel ontzag en vergat, zeg toch ajuus tegen God en sterf." Maar Job antwoordde: "Dat praat van niks. Zouden we jullie wel het goede van God aannemen, maar niet het slechte?" Ook noem kwam er geen onvertogen woord over zijn lippen. Elifas uit Teman, Bildad uit Zuach en Zofar uit Naama, drie vrienden van Job, hoorden van al de rampen die hem overkomen werden. Ze spraken met elkaar af naar het huis van Job te gaan, om hem te zeggen dat ze met hem te doen hadden en om hem te troosten.
Al vanuit de 40 weer is hem gewaar. Maar op het eerste gezicht kenden ze hem niet meer. Ze begossen luidkeels te jammeren, scheurden de kleren en gooiden staf omhoog boven haar hoofd. 7 dagen en 7 nachten zetten ze bij hem op de grond. Zong er 1 woord te zegen, want ze zagen hoe zwaar hij te lijden had. Toen deed Job zijn mond op en vervleukte de dag dat hij geboren was. Zo begon hij. Weg! Met de dag dat ik geboren ben. Weg! Met de nacht, die zei. Een jongen is verwekt. Laat die dag stikken donker blijven. Laat God van der boven er niet erop kijken. Laat over die dag geen licht stralen. Laat het een zwarte dag worden. Laat die dag pikken donker worden. Laat een donkere wolk hun bedekken. Laat een zonsverduistering hun treffen. Was die nacht. Maar nachten bleven. En zo niet zou bestaan. En niet mee zou tellen. Met de dagen van de maand. Was die nacht maar vruchteloze bleven. Een nacht waarin geen schreeuw van bliesem meer hoort. Vervleuk die nacht, bezweerders van de dag. Jullie, die het wagen, zelfs Leviathan, te storen in zijn rust. Dek de steringen van de mare af, dat die nacht voor niks wacht op het licht en zo de dag niet aan de licht zien komen. Aardig genoeg, de dag de moelde schoot niet de sleutel bleef om mijn ogen voor verdriet te sparen. Waarom ben ik niet beneden sterven toen ik uit mijn moederschoot te komen ben? Nog 1 tel asem en het is het dan. Waarom hen knieën mij ontvangen? Waarom heb ik aan het bos te liggen zuigen? Ja, dan zou ik in de eerde liggen, slapen. Rust hen, zonder zorgen wezen. Naast koningen en hoge lu zou ik liggen. Bouwers van paleizen, nog al lang vergaan. Naast prinsen, die toen goud bezetten en huizen vol met zilvergoed. Of was ik maar als misgeboord in de grote stad. Als een klein hoopje zo'n lichte zijn. Daar komt een eind aan het kwaad van goddelozen. Daar komen wij geen kracht meer in tot rust. Gevangenen horen ze niet meer. Zelve bewakers ook niet. Hoog en leeg is daar gelijk. De knecht heeft niks meer met zijn baas te maken. Waarom geeft God het licht aan de ongelukkigen en het leven aan wie bitterpillen. Ze wachten op de dood die niet wil komen, maar ze hebben die liever als ze burgers chatten. Bliezen ze wezen met haar eind. In het graafpaas zijn ze echt gelukkig wezen. Waarom? Waarom geeft God het leven aan een man, verweden weg, verborgen is. Verweden weg, door hem is afgesloten. Ik heb geen angst te eten als verdriet. Geen aardig drank
als tranen van het klaai. Waar ik altijd bang voor was, is het nu over me komen. Wat mij altijd angst aan jeugd, heb ik nu weer terug. Ik heb rust, nog duur. Geen enkele vrede. Onrust heb ik te pakken.